wat ziet het er raar uit. Hey, je kan het wel gewoon aanraken hoor. Het is, Ja. het is Lekker. Sinaasappel. Dit komt oorspronkelijk uit China. Maar als het zit weer in de winkel is het waarschijnlijk gekweekt in Spanje. Heel veel eten wat wij nu eten komt net uit Nederland. Maar is het wel nodig? Daarom zie ik deze planten uit. Ken ik een pizza maken met ingrediënten die alleen nog maar uit Friesland komen. Simrig, wat is die lievelingseten? Pizza. Nou, dat toevallig. Ja, ik je bij me. Wat zit er alweer op zo'n pizza? Mozzarella Ja, dat zie je er op. Mozzarella pizza. en kaas, pepperoni. Van welke plek komen die ingrediënten, denk je? Soms wel van de boerderij, denk ik. Denk je dat al je uit Friesland komt? Ik denk net. Ja. Ik wil graag een pizza maken waar wel alles uit Friesland komt. Ik denk dat je op internet kan vinden wat dan uit Friesland komt. En dan kun je zien wat je dan allemaal lekker vindt. Oké, dus maak ik een muziekje Ja, waar het al je bij komt en wat ik er dan op hebben wil. ja. Al het iets wat uit het buitenland komt, moet vanzelf naar Nederland vervierd worden. En dat is net zo goed voor het milieu. Neem nou bijvoorbeeld deze pizza. De stier dat er makken is in Italië. Maar binnen de ingrediënten die erop zitten, ik uit Italië. Of komen ze ergens anders bij? Dat weten we net. En ik heb het even nagevraagd bij de supermarkt. Helaas heb ik geen idee. Als het niet op de doos staat, zou de leverancier het alleen weten. Het kan dus wel wezen dat die ingrediënten uit 4 verschillende landen komen. En dat kan wel handiger, toch? Ik wil dus zelf een pizza maken met alleen nog maar Friese ingrediënten. En ik denk dat Anne wil mij daar wel bij helpen kan. Want Jim hebben een pizza preem. Dat klopt. Nou, wij maken pizza's en wij proberen dat te doen met zoveel mogelijk lokale ingrediënten. Je moet op pad. Want de enige manier om met lokale ingrediënten te werken is ook om naar buiten te gaan. Ga een keer bij een boer naar binnen of stap de kaaswinkel in en vraag welke Friese kaas ze hebben. Ik heb van mijn onderzoekje een pizza gekocht in de supermarkt. En ik wil graag weten waar die ingrediënten bij komen, maar ik kon er al eens net achter komen. Want bijvoorbeeld de ui, spinazie, champignon, weet je hoe dat bij komt? Italië of Spanje. En knoflook of zo, of truffel. Die kan zelfs al uit Bulgarije of Polen komen, Oh. want daar wordt veel truffels gezocht. Maar is deze pizza dan echt minder als die, vies dan? Of... Ik vind hem sowieso minder lekker, want vers is lekkerder. Het mooie is als je lokale ingrediënten koopt, is dat ze niet verscheept hoeven worden. En het andere voordeel is, je weet precies wat je krijgt. Want je kan zien waar het vandaan komt. Dus je kan zien hoe de boer voor zijn koeien zorgt. En dan weet je dus ook wat je eet. Nou, hij ziet er echt super lekker uit. Maar ik moet net oppieten, want het is de bedoeling dat ik zelf een pizza maak, maar alleen nog maar Friese producten. Dus ik weet nog hoe ik onder slag maak. Dan zet ik nou zelf op zoek naar ingrediënten. Wat is nou een pizza zonder tomatensaus? Daarom ben ik nou bij de tomatenkast in Bitgen om even wat tomaten te scoren. Zo, mag ik misschien een paar tomaten van je meenemen? Nou, die ziet er wel heel lekker uit. Tomaten, check! Ik ben nu bij de bolie in de kas, want daar heb ik een heerlijke paprika op. Hoi hoi! Zoek misschien een paprika van je meenemen mooie. Dankjewel. Paprika, check! Ik zoek al eens die bij de moeder in wat zijn, maar ze hebben zelfs pizza mix. Ideaal! Ik ben nu bij Friesland Fungies in Lauwert en je zegt iets heel geks op hen, namelijk oesterzwam. Hallo! Hoi. Hoi hoi! Ik zie je oesterzwammen. Kan ik dit zo meenemen en op een pizza doen? Zeker, die kun je dan in de repen scheuren en dan heb je een fantastische vleesvervanger op de pizza. Hoppa. Alsjeblieft. Dankjewel. Oesterzwam. Check. Ik ben nu in Warkum bij de Nijlander en ik zou hier graag wel een stukje cheese op helly voor op mijn pizza. Cheese op de pizza. Check. Ik ga al mijn ingrediënten verzamelen. Pizza mix, cheese, tomaten, oesterzwam, paprika. Pizza à la Geiske. Let's go. Nou, dit is hem dan. Pizza à la Geiske. Dus conclusie,
kerst een pizza maken met alleen nog maar Friese ingrediënten? Ja, je luister. Ik ben heel de provincie Trollwest, maar dan hest ik wat. En dan is de grote vraag, smaakt het er ik? Ja. Vooral die cheese. Oh. En de proeft echt wat er vast is. Goh. Dan moet je dit de aflevering voor deze week. Vergeet net te liken en te abonneren. En zelf ik lekker een pizza te eten. Doei.